Dit is een video. De vorige video hebben we over Minecraft Lego gemaakt. Maar nu gaan we er een maken over echte Minecraft. Dus ik speel een creatief. Want je ziet hier geen hartjes. Maar ooit ga ik wel een keer op survival. Ik ben heel erg goed in diamond vinden. Maar ja. Want de beste plaats om diamond te vinden is in lava. Dus dit is de zoo. Ik ga jullie heel de zoo tonen eigenlijk. Dus de kipjes. Tak tak tak. Koe. Dit is een. Allee. Wat heet zijn naam? Een Louison. Oké, Louison. Dat zijn schapen. Dat zijn gewone koeien. En op deze paarden kun je rijden. En ik ga jullie eerst een keer tonen hoe je een paard temt. Dus eerst heb je tarwe nodig. Je kan het ook met iets anders doen, een appel of zo. En je hebt ook een zadel nodig. Als je hem wilt bearmen, als je hem harnas wilt geven, dan mag. Maar. Dus dit is het paard. Oké, dus je moet hem eerst heel tijd voederen tot hij het zo heel omhoog. Wacht, het is nog een pony. Dus als hij groot wordt, dan moet je stoppen. Oké. Stoppen. Oké, nu moet je zonder niks, als je met iets, dan gaat dat niet. Nu als je die hartjes ziet, dan heb je hem getemd. Kan je hem zo een harnas geven. Tadaa, nu kan je op hem rijden. Ik kan ook springen, maar dat is niet echt zo handig. Ja, dus ik ga die gewoon hier laten lopen. Maar we gaan verder met de zoo. Dus hier langs ben ik geweest. Ik heb haakjes gemaakt, want dat is niet zo leuk als je zo allerlei zombies tussen al je dieren en moet je ertussen lopen gaan. Ja, want je vindt het ook niet leuk zo. Je zit lekker in de zoo te lopen en dan loopt er ineens een zombie langs je. Dit is een villager. Je wilt kopen. Je kan eten bij hem kopen. Dus dit is tarwe. Als je dat wilt kopen op een paard. 16 worteltjes voor een smaragd. En je kan ook iets van Stampy. Kijk. Paard. Dat is Stampy. Als je niet Stampy kent, ja, je moet S-T-A-M-P-I. En dat is mijn hond. Maar ik heb nog veel meer honden hoor. Echt veel meer. Ik heb ook een paar soldaten. Kijk. Die zit daar gewoon allemaal. Dat zijn skeleton paarden. Deze paarden heb ik niet zelf gemaakt. Deze heb ik gevonden. Ik heb ze getemd. Ja, ik ben eigenlijk wel een klein beetje vergeten. Maar ik denk dat je ze gewoon een zadel moet. Dus je moet er gewoon op zitten. En dan moet je ze gewoon een zadel geven. Maar je kan ze geen harnas geven. Wacht, ik ga het een keer tonen. En nu ga ik. Kijk, normaal is dit het plaatsje om een harnas te geven. Oké, volgende. Dat is gewoon een café. En dit zijn eigenlijk alleen om al mijn monsters, als ik er nodig heb, bijvoorbeeld als ik op survival speel. Dus ik ga, hoe verander je nu op dezelfde wereld naar survival? En wel, je gaat naar menu en dan ga je naar iets. Ik weet niet, ik ga je gewoon niet doden. Ik heb hem nu. Maar een haaksdode, dat heeft eigenlijk niet veel waard. Want die heeft je gewoon een paar sticks of gewoon suiker wat. Maar dat is niet zo handig. Je kan gewoon suiker. Suiker is makkelijk om te vinden dan zo in doden. Want je kan hef, splash potion van hef. Ja, nou, maar ik ga hem daar laten. Deze minigame, die gaan we nog niet tonen. Ik ga de volgende. Die niet echt een. Ik ga de kleine attractie eerst tonen. De kleine. Het is niet echt zo. Misschien als ik nog tijd heb kan ik de lange tonen. Maar eerst ga ik de kleine. Dus hier langs. Waar is het poortje? Hier.
En kijk, je kan hier dan door en dan kan je hier, en als je deze hendel drukt, voilà, dan is dat ijzerplaat open. En waar is de minecart? Waar is de minecart? Ah, hier. Oké. Dan ga ik vooruit. En nu ga ik naar boven. Joehoe. Oké, even wachten. Dit is even. Oké, en nu ga ik super snel naar beneden. Ik moet hem aften. Oké, hier ben ik gestapt. Oké, dus we hebben nog tijd. Dus ik ga nog de grote doen. Dus dit wordt een hele lange hoor. Echt waar. Een hele lange. Want ik heb hem al gereden. Ik heb hem zelf al gemaakt. Wat is een creeper hier? Hij wordt... Oké, minecart, waar is de minecart? Dan moet ik naar... Misschien is het nog bezig. Want ik heb een minecart hier ergens losgelaten. Dan, dus... minecart. Maar deze attracties zijn niet gemaakt voor honden. Want... Nou... Eentje is dood. Want honden die kunnen vastzitten. Als je ze nu... Ja, maar daar gaan we niet over spreken. Dus ik moet even... Wacht even. Maar nu zit ik vast. Oké, up. Dus ik ga dat hier moeten leggen. Ga ik hierop en knopje drukken als ik hem net... ja. Voilà, we zijn vertrokken. Nu gaan we naar beneden. Er is een lange, nee. Ik denk misschien... Oh, dit is een slijmkebus. Misschien... Ik denk misschien... we gaan... hier is die voor. Dan ben ik hier... Boah. En het zit vast. Wat? Nu blijft hij gewoon zweven. Och. Gewoon weer maken. Het is Minecraft hier, dus je kan alles weer terugmaken. Hierop. Hier. Nee. Hier. Voilà. En die moet hierop. Hierop en voilà. Dus we gaan weer verder. Denk misschien dat we nu gewoon in deze slijmkebus het is al gedaan. En dan gewoon in de slijmkebus. En dan is het al gedaan. Maar nee, ik ga nog langs heel mijn wereld. Kijk, die gaat er nog voor. Ja! Yes, ik heb hem nog terug. Oké, hier langs. Auw. Dus misschien op een andere video ga ik het wel misschien kunnen verbeteren. Dus ja. Maar achter deze rit gaat het wel tijd zijn hoor. Dus het is nog een hele lange rit. Het is één iets wat ik heel erg leuk vind. De kleurrijke tunnel. Hey, dat zijn soldaten. Dat zijn hondensoldaten. Maar ik gebruik ze niet zoveel, want ze zijn hele schattige hondjes. Ja, en dus ik heb al veel dingen gebouwd. Dat is hier een vliegtuig. Op een andere video ga ik je dat tonen. Dat is een hout. Ik weet niet eens wat ik dacht. Dit is de endportaal. Dat ik al een keer proberen te maken, maar dat lukt niet. Maar ik kan de endportaal maken, maar nee. Slijmkebus. Woef, hij is net weggegaan. En dat is wat ik niet leuk vind. Zie je? Monster is op je weg. En dan moet je weer helemaal achter. Moet je de rit helemaal weer opnieuw doen. Maar ik kan er ook uitspringen. Dus er is de eerste tunnel. Maar nu wordt het cool. Als ik hier, nu ga ik super snel door de kleurrijke tunnel. Dat is mooi, vind ik. Allee, zoveel kleur als mooi. En nu gaan we stoppen. Voilà, we zijn gestopt. Dus dat was de rijd, de slijmkebusrijd. En ik hoop dat jullie het leuk vonden. En nu ga ik gewoon een keer heel slijmkebus rond kijken. Dus dat was de video van de slijmkebus. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Tot de volgende keer. Dag!